nog snel. Vlug voor Martje. Vlug, vlug. Maar dit was een... Oh, gelukkig. Mout en Liesel, of jullie mogen gewoon weer meedoen, want dat was even een oefenrondje. Ja, tuurlijk. Komt ie aan. Kijken naar deze echte dansmachine. Dan heb je nog nooit gezien. Lindy, wat een gezellig. Ja. Dit is met die armen. Ja. Hij gaat goed. Oh-oh. Oh-oh. Goed, man. Oh, wie hebben we?